In deze oertocht rennen we mij met Jelte Bandstra. Hij had Joert een betieren changed. En maakt de veerboord klaar voor de eerste oertocht naar Schiermonnikoog Joert. Dan wil ik een beetje op tijd bij, hè? Dan kan ik wat kraaien onderwijs. Dus ja. Ik had nog zoiets van, nou ja, ik kan lekker bomen krijgen, weet ik het, wat dan maak ik naar rijden kan. Dus daar gaat het eigenlijk mee over. Nou, mooi. Zijn we in Friesland, hè? Als die fiets staat, ik ga je december ja dat is nog december, maar dat is net vol van de merken. Maar als het december is, dan roep ik het mee zeg maar. Ja, dan hoor je het even, dan roept het bij. Ja, dat gaat dan zo wat trokker heen en dan denk je van ja, het is echt wel wonderlijk dat je hier fietst. Omdat het natuurlijk, nou ja, je wilt er de mensen gewoon maken dat dit mogelijk is. En een prachtig gebied is. Nou, en dit is volgens mij de tweede auto die er voorbij kwam ben. Dus ja, echt druk is direct net. En dat vind ik dan ook altijd mooi. En dat is ook wel een beetje de fietsen. Hè? Het is ook een beetje therapeutisch, hè? Om het zo maar te zeggen. Hier ben we. Jelte helpt als eerste de elektrische bagagewijn van de stroom en maakt het ze klaar voor de eerste oertocht. Dan moet ik er een beetje naar voren. Ja. En dan zullen we de boord hier nog. Jelte komt maar zeg wel eens aparte types voorbij. Ja, ik heb wel eens een zwerver. We gaan hier natuurlijk hier in het Lauwersmeergebied leven. Die hier al 30 jaar, al langer al denk ik, omhuismannerd. Echt waar? Ja, en die ben ik maar eens voorbij kwam. En dan schreef ik wel, want dat verwacht ik natuurlijk niet. Nee. En dan fiets ik daar en dan in één keer ga ik die man niet klaar. Maar dan zit ik in kwee in en dan groeten we en dan wil te zien waar ik ben. Maar... Ja, als je met hem aan uit de touwen varen, die slang moet eruit, de stroom moet eruit. En dan varen we hem vooruit. En dan komt de autobrager erin en de voetgangersbrager. Dus dit is puur voor personeel intree, zeg maar. Nou, we zullen naar boven en dan zullen we het water even hier opzetten en hebben we het koffie zetten voor de man. Het schip kan net de hele nacht voor de autobrager liggen vanwege eb en vloed. Ja, maar hij kan ook net in de pen blijven. Want er naast katters in varen zo'n. En dan krijg je de waterverplaatsing of iets, op mijn hudde wien. Dan zoekt het risico bij dat er uit die pen bijbrengt. En dan laat er gewoon 300 in de haven, zeg maar. Het schip leidt er klaar voor en Jelte liet de eerste passagiers erop. Mooi, hey, wel thuis. Hoi, hallo. Goedemorgen. Ja, helemaal goed. Ja, dit ben gewoon dit, nou eigenlijk al dagen kom. Ja, vooral visters en slegeroos en bevoorrading van hotels en restaurants. Maar dat al dit hurt, hè. Goedemorgen. Goedemorgen, wat is dit? Ja. Hey, riep me maar op, hoor. Nou, maar een wachtje. Als er naar mee komt, Dan heb je een voet. dan gaan we helemaal zo'n voet. Dit is nou 10 uur, 86. Ja. Dat is niet van Ridder, de vuilnisauto. Die moet de containers leeg op de avond. Ik verzwaar hier het afval. Ja. Dat voortrekken. Ja, ja. Ja, En je komt er nou uit Leeuwen, toch? nee hè, Oh. van Hoes. Oh.
van huis. Jelle, je bent altijd wel een van de laatste. Dan weet je altijd nog maar die containers wat matten, maar je bent gewoon altijd krakkertiet. Ik ben altijd een van de laatste, ja. Druk. Dus het eten hier, het wordt nou weer droger. En was ik bij mij waarom jou al? Dat hoop ik al. Dan gaan we daar een beetje rijk maar. Dat wordt dan bijlijk wel. Ja, nou dat was het. Ja, dat is bijgenomen. Ja, dat hartje, dat ken je. Ja, Dat is altijd een beetje wat gemoedelijk en net maar al te volle gang en haast. Dan. Ja, dan doe ik meer ronden en dan weer om. De restafval leg ik bij de bedrijven en voor de gemeentelijke bakken. Ja. En dan ga ik glas erachterom. En dan kun je het al hier krijgen. En dan is het jou het aanbouwt, dat is het voordeel. Dan gaat het om het draaien horen. Dus ik rijd je daar altijd bij. Ja, precies. Ik rijd je daar altijd bij. Fanny is ook een van de beste chauffeurs die op de boot staat. En hij is binnen op een eiland. Curaçao. Ja? Ja, dat is ook een eiland, hè. Ik ga nu aan me bezorgen. Ik heb lekkere spullen bij me, eten en drinken. Helemaal vol. Helemaal vol, ja. Maar ik ben chauffeur geworden Ja. en ik was via een burger moest ik stage lopen, ja. Ja. En ik moest een keertje met een van die chauffeurs hier komen en ik vond deze route leuk. En ik zeg, ik wil deze route. Zo is het gegaan. Ja, en tot nu ben ik nu zover. Ja. Ik rij zelf op de route nu, ja. Ja. Elke morgen even, hè? Dan Ja? bespreken we de dag even. Serieus? Ja, zwaaien we even naar Jelte. Ik breng de jongens naar het werk en dan ga ik zelf in de beton. Oh, Ja, moet er wat beton bij? even beton starten. Ja. Oké. Nou, prettige dag, hè? Ja, werkzaam. Op de veromreis komen we collega Alfred zien. Dit is mijn visboot. Visbakboot. Oké. Je moet ook een hobby hebben. Dus mijn hobby is visbakken. Vroeger heb ik als kleine jongen bij een visboer gewerkt. Toen ben ik zelf op de visserij gegaan. Nou, het vissen blijft. Dus nou ja, nou maar een visboot. Heb ik gistermiddag op de Strungmarkt gestaan. Of gisteravond. Ja. En nou gaan we weer terug. Alfred had even vrij hoorn. En Jelte vaart het schip naar Lauwerzeegta. Nou, ik ben, ja, vroeger maak ik naar de praten zelf, maar ik ben in mijn jongere jaren de eerste schilder geweest. Jelle hier, naar de koek naar Roer. Toen op een visserij kwam. Nou, via de visserij, de sportvisserij. Nou, en toen ben ik treintje hier links een beetje hier kwam. Ik had altijd dacht van, ik denk die veerboot, dat had me altijd wel lukken. Maar het is mooie jongens thuis. En ja, je weet wat je moet hebben. Toen je kwam, deed ik in principe niks. En toen had ik via het bedrijf zeg maar, nou, cursussen volgen en squalen. En toen had ik mijn groot Faviecel en mijn SMW en Zouterveer en Marcom B en EHBO. Nou, ja, toen maar. Alles wat we in principe nodig zijn om of om stuurman of kapitein of nou ja, was het allemaal weer worst en kist. Maar ja, ik vind dit echt mooi. We doen al van alles. Op Lauwerzoog ren ik in de vertrekkende eilandchef van de politie, hier bij Elzinga. Want ik ga vertrekken, ik ga met pensioen, stoppen mee en Anno is mijn opvolger. Oké, En ik ga beginnen. juist. Ja? Ja. Ongelooflijk. Maar en hoe lang heeft u dit gedaan? Nou, in 1996 ben ik begonnen als eilandchef op Schiermonnikoog. En daarna nog een keer naar Leeuwarden verhuisd. En de laatste zo 2-3 jaar dan doe ik het vanaf de wal. Ik heb er meer dan 20 jaar gewoond. Ik denk dat ik heel veel mensen ken, ja. Ja, er wonen al een kleine 1000 mensen. En ik denk dat ik nou, 90% wel ken. Ja. Ik denk dat ze mij ook wel kennen. En u wilt niet terug naar het eiland nu? Nee. Nu u met pensioen gaat? Nee, ga ik niet doen. Waarom niet? Nou, omdat ik ga verhuizen naar Noorwegen. Oh,
Ja. Stap je extra zelf? Ja, een stapje noordelijker. Ja. Ja. En dan volgende week nog een aantal dingen afhandelen en dan is het echt de pet aan de wilgen. Ja. Ja. Na meer dan 40 jaar, dus dan is het ook mooi geweest. Jelte riet de bagagewagen weer onboord en zet koers naar Schiermonnikoog. Zocht na een week weer naar de oertocht, want dan volgen we Peter Visser. Zijn voorouders kwamen met tolverkeien naar het eiland. En nu rennen ze voorop met naar je borkje. Ja, wist je, mijn instelling is, we hoeven net meer dan dat we hebben. We kunnen maar één stukje bal eten en die fjouwen die kunnen we net op. Dus hoe steekt dat altijd meer?